Keterau ons Nike jag 3 feed. We beter 4 voer en met Clan MacMaster. We 4 voorde asogus en sheer. As we begin de borre les een graaien ongie. Hallo een graaien square. Van beter voor school. Van graaien goal. Van beter goal 4 vol. Trevor Gino Obbe Ori. As van smunjen. We 4 kajak aglach. Dat het vagen aan Ellen show. As van smunjen trouw het zoutje de luwe. 4 voor soel van Ellen. As van beter goal ik shea not. Ach van tijden on shore, goal ik schacht not. As van kurt on shore. Edda toesle as een Cholloo heden. We beter 4 voor. As die first voor nostje. Perchi voor nostje. As werd shen, van een skimmy voyage, of Palchejausen. As wat smunjen drouw een kaptein, keur best hessen olje. As wat goal al aglach, as wenn het vergelen weten. Wenn het shit aan de kregen, as Roy Soes a red show, as shock jinderstak, as wenn het krankel er doris, immer die sly voyage, krankel er doris, onze kei, Savora, 4 wochen Savora. Een gouders, krijg je nog goed. Jin zoutje doen, dan kapitein keur best doen, wat grey. Als we zijn Clan MacMaster, als een Clan MacMaster, we graaien Rolls Royce, we Cardi, als we immer die graaiwelen zingen. Als wenn Vogel getten begeert, er ook beter geit onze kielers. Als we immer die beten shit, als immer die sly getten grimjay graaiwelen. Als we paltje de tyen se jas, getten grimjay tywelen, als de first on perch out. Wel voor onze tyed, de first tyek, banny me. Anshabi, wat voor Cholloo en yes, voor een gis Cholloo, as me doet me een silo te perche first on onze concrete. As we genuine McClay. Say, as we zijn een Clan MacMaster, as they first voor usje, dat adsen de goal, na tommerderen, first goal schies, as jiken ten perche first on. As we 4 voor. As de Ram Castles en Gintje. As we zijn een Clan MacMaster.